Misschien draait de wereld wel de verkeerde kant uit. Zou zomaar kunnen, zou zomaar kunnen. Dat de schepper de draadjes verkeerd om aansloot net. Zou zomaar kunnen, zou zomaar kunnen. Dat hij de gebruiksaanwijzing niet goed lezen had. Of dat hij dacht van, oh ik zie zo wel hoe het zit met plus en min. Maar we weten elkaar wel van de IKEA. Dat het dan goed fout kan gaan. Zou zomaar kunnen, zou zomaar kunnen. En ineens krijgen we een hele rit singles, draaien. Ja, ik ben wat reden, er komen 14. Achteraan eraan. Wat is dit? Ja. Zie, ik ben eigenlijk wat regen altijd met dat soort dingen. Het is een soort diesel dus. Ja, het moet wel ook bijkomen. Yeah. Maar ik had nou 14 nummers, waren eigenlijk min of meer klaar. En daar ben ik ook met aan het opnemen. Maar ja, dan moet het erbij, dat moet erbij. Dus ik denk, voordat dat allemaal klaar is, dan griemen we weer een jaar verder. Dus ik denk, nou, als het was klaar is, kan ik ook wel uitbrengen. Want ja, ik deed toch niet zoveel meer een cd uitbrengen. Ja, zoveel, Gerber die verkoopt nog wel aardig, maar dat gaat niet zo mal mee. Er ben niet zoveel die met cd's draaien. Dus ik denk, nou ja, dan kan ik ze ook wel gewoon als single uitbrengen. En dan, Maar makkelijker, misschien is dat meer een gevoelsmatig. Denk je uiteindelijk wel een soort van album van dan? Of? Ja, als het goed is, dan ga ik hem aan het eind nog bundelen op een soort album. En hoe ik dat precies doen ga, dat weet ik nog niet. Maar er komt vast nog wel wat van. Ja. Hoe was er niet eens wekker, muzikaal? Ja, dat groeit door de jaren. Die versies ontstaan wel, maar ja, dan doen we er verder niks mee. Dat bedoel ik, en dan mag ze uitwerken en dan mag ze mee aan de slag. Ja. En ik weet dat kost de productief en energie, hè? Ja, dat kost, dat maken kost al een tijd. En dan moest het nog opnemen en mensen erbij zien te krijgen. En, nou ja, arrangeren, uitbouwen. Ja, dus dat... Ja, en daar ben we nou mee bezig. Ik ben nou ook met de band natuurlijk, met Ruben Bus op bas en Germ Dikland op drums. Ben we ook als band nog steeds bezig, dat we een beetje uit dat keel voortkomen. Ja. Ben we wat op deur gaan. Ja, JJ Keel. Ja, en die man die nemen natuurlijk ook met deze cd. Ja. Zou zomaar kinderen, zou zomaar kinderen. Zou een keer draven wat je willen, maar dan zullen je nooit winnen. Het zou zomaar kinderen. Daarom loopt hier ook alles mee. Maar dan weet ik te missen waarom het hier zo'n band is. Ja, dan weet ik te missen waarom het hier zo'n band is. Ja, dan weet ik te missen waarom het hier zo'n band is. Zou zomaar kunnen.